de nieuwe wethouder wonen in Gelder op Mierlo, Godfried van Gestel. Hij volgt Mark Jeuken op, die vorige week aankondigde na 9 jaar te stoppen, omdat hij geen vertrouwen en steun meer voelt. Iets dat zijn gezondheid zou aantasten. Van Gestel is geen onbekende in Gelder op Mierlo. Hij had vorig jaar een belangrijke rol bij de vorming van een nieuwe coalitie in de gemeente, die tussen het CDA en de lokale partijen DPM en DGG. In het verleden werkte hij bij de politie en was hij voor het CDA werkzaam in Den Haag. Begin april wordt hij beëdigd.